Bucky blijft hier. Bucky here. Dat die gewoon blijven. Roep! Ja, met die riem zo hard. Oh, zender. Ja. Zullen ze denken dat jij gaat? Ik denk het niet. Misschien wel, maar... Ik zei net tegen Maris van, eigenlijk moet je gewoon je kist er nu voor de poort zetten. Zullen we maar bij de muur zitten? Jongens, ik heb hier 8 maanden gezeten. Dat is op zich wel leuk voor Bill. Ja. Ik heb hier 8 maanden gezeten. En, ja, maar ik doe niet aan die dingen mee. Nee. Ja, dan hebben we het vanmorgen erover. Ik heb de beslissing gemaakt. Ik blijf nog even. Dank jullie wel. Bedankt voor het momentje. Ha, dag. Tot ziens. Loop je gewoon. Dat is wel leuk om te doen. Ik heb wel getwijfeld hoor. Ja. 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 Maar dan is er toch een stemmetje in je buik. Die zegt, hey. Ja. Gerrit en Hiske. Ja, precies. Bij mij was het Hiske. Eerst, ja. Ik ga. Als je nog, nog even aanmaakt, dan kun je alles oppakken binnen 7 minuten. Ja. Er zit al een kratje, hoor. Dat is het andere dingetje ijs. Nou, dit is de grootste, ik zeg het niet vaak, maar dit is de grootste meuk die ik ooit in mijn leven heb gezien. Ja, maar mag ik eens zien? Ja. Oh, nou, dat zijn die wekkertjes van jou ook. Nou, weet je nog, met dit, met dat pinnetje. Ja, Ger, je kan roken. Ja. Dat pinnetje wat toen eruit viel. Oh, je hebt er wel gelachen, jongen, in die tent. Ja. Hij gaf een knuffel aan Lex. Ploep, ploef. Jongen, we hebben op de grond hebben we echt met z'n drieën lopen zoeken naar het pinnetje van het horloge. Fantastisch. Ja. Ik heb helemaal gezien dat hele Sinterklaas gebeuren en zo. Maar dat nip gedoe, jongen. Ik ga er echt niet heen. Ik ga er zo slecht op. Echt. Ja. Waarde enorm. Maar mijn speech heb ik al geschreven voor de stemming, dus ja. Ja. Op me krachtig. En ik denk dat we zo gaan stemmen. Denk je dat? Ja. Dat zou ik wel heel vet vinden. Of, Hiske zei net, want die las die brief nog een keer. Toen in die brief staat er, wil je nog stoppen voor de finale? Of zijn we de laatste 8 en gaat er niemand meer naar huis? Dat zou wel heftig zijn. Nee. Zo. Binnenkort horen jullie wanneer Utopia stopt. Zouden we te horen krijgen wanneer Utopia stopt nu, als er iemand naar buiten gaat? Weet je, zeg maar, dan zou ik echt zo'n voor je kopslaan moment krijgen. Als je, dus dagen de, nog. Als je de poort uitloopt. En je hoort dat het nog een week is. Of, ja. Ja. His denkt nog steeds 18 dagen. Ik denk nog 20 dagen. Dat is nog 18 dagen. Dus twee maandagen. Ja. Twee maandagen, ja. Maar dat is zo voorbij. Ja. Ja. Dat denk ik nog steeds. Ja. Ik denk oh, Brennen was zo blij. Ik zeg, Bren. Blijf. En hij staat hier zo. Hij kan zo maar afrennen. Til me op. Ja. Ja, mooi hè? Ja, ik dacht dat zijn ook. Ik dacht, Milin. Zeker na gisteren dat ik je zag. Ja. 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 Dat is ook een van de redenen hoor. Waarom ik blijf. Om Brennen en Frenny en Gerrit en His. Ja, ik wil zo graag dat zij in de finale komen. Cool. En Hiss zei gisteren nog, maar dus weet je, de kaartjes zijn allemaal anders geschud nu. Ja. Ja. Ineens. En als een van ons zou opstappen, ja. Dan is het alsnog wel, maar als er dan een publiekstem bij komt, ja. Dan wordt het heel tricky. En ja. Weet je, ik heb... Dat gevaar is er, en dat heb ik net met hele harde woorden gezegd. Ja. Tegen Gerrit. Ja. Ja. En zeg, ik ga jou helpen om hem eruit te krijgen. Ja. Het is echt een echt harde woorden, maar ja, het is wel zo. Ik heb een belofte gemaakt en niet... Dank je.
Ga je weg? Dik, je blijft hier, maat. En jij ook, maat. Maat. Is goed, pik. Maat. Maat. Ik denk dat Dik er snel doorheen gaat. Hoppatee, dag. Zouten. Als jullie niet gaan, ga ik wel. Daag. Nee, we gaan een hartstikke mooi huisje voor je zoeken, hoor, Dik. Ik ben toch geen alfamannetje, denkt hij. Oh, jeuk. Is wel genoeg, toch? Ja, ik is lief, hè. Ja, ik ben benieuwd, hè. Gaat de poort gewoon wijd open? Goedemorgen. Goedemorgen. Kijk, de kippen gaan. Oh nee, dat vind ik niet leuk. Dik, je blijft, hè? Mee mooi staat. Je krijgt toch weer mooie fitjes. En bij Brennan? Oh jongens, dan komt er zometeen weer een zwarte brief. Oh, ik gier het. Oh. Ik vind het allemaal veel te spannend. En dat op Sinterklaasavond. Wel leuk! Mijn hart is hier niet goed voor, die is bejaard. Ja. Komt omdat je lang te lang in Utopia hebt gezeten. Ja, allemaal rimpels. Dat maar wel 50 kilo. Dat is een robotje aan. Ja. 15, ja. Ik ben gewoon opgelicht. Tim Robot. Je dacht dat je hier iets zou winnen, maar je bent alleen maar wat verloren. Ik ben alleen maar afgevallen. Alleen maar afgevallen? Ja. Amachin. Nog 4 seconden. Amachintjes weg. 1, opbouwen nou! 0. Is die los? Nee, nog niet. Mag ik checken? Nou, dat zou ik niet doen. Ik zou hier niet mee fucken. Ik ben ook een grapjesmaker, maar deze momenten laat ik altijd even. Je zit er wel een elektrische schok op. Er zit ook nog wat in hier. Ook wel grappig. Nee, heel gekeken. Maar toch wil ik ook. Ja, er zit wel wat in, maar dat zijn de pollies, de ketenpollies. Oh. Vanochtend in de bus heb gedaan. En een lege fles. En een lege fles. Ik moet even daar kijken. Ja hoor. Hiske. Oh. Oké. De poort is open! Run. 2, 4, 6, 7. Alleen maar is. Over 2,5 week, 3 week. Ja. Ja. Dat vind ik het best. Nu eerder niet. Is iets te kort. Sorry, Anna. Kan het zo verleidelijk zijn? Even wachten. Oh. Ik had verwacht dat alles open zou staan. Ja. Ja. Het andere ding zit zelfs nog dicht. Ja. Het staat op parkier. Nog maar even wachten. Nou, ik heb het wel weer gezien. Nou, ik ook. Riske heeft het nog niet gezien. Riske blijft staan. Nou. Zelf was de katje naar buiten kunnen werken. Oh, de post. Oh, ik heb hier nog wat ketenpollies liggen. Roets. Zou maar hier blijven. Oké, nou ja, ik ben niet echt... Maar is het duidelijk plan om hier niet te blijven staan, toch? Zullen we hem dicht doen? Nou, ik zou niet over de lijn gaan, Brent. Ik zou het niet over de lijn, dat niet. Ook wel mooi, je ziet wel echt zo'n lijn met droog, nat. Zullen we hem dicht doen, of niet? Dat is ellende. Nou, ik denk dat het een automatische deur is. Oeh, nee. Laan. Dag! Boom! En niemand die gaat. Dat was het. Ja, dat was het. Oké. Misschien gaat hij wel weer open. Automatisch mechanisme. Nou, dan gaan Brenda en ik lekker fikjes stoken. En dan gaan we straks lekker naar de buitenhaard, toch? Ja. Dat is raar, man. Nee. Boom. Dat was het, hè? Ja. Oké. Hoi. Yes? Mag erbij. Dag, nou, dan doe ik de deur ook maar letterlijk dicht. Ja. Dat doet de deur dicht. Het is wel mooi dat jij dat doet ook. Wees zwarte brief. Bye-bye!
Laffe bende. Het eerste wat ik weer bedenk is de uitspraak. Ja, gezondheid, familie, vrienden is voor mij zo belangrijk. Daarom moet ik voor de 7e thuis zijn. Nee hoor, de 7e is iets leuks thuis. Maar dat kunnen we ook verplaatsen. Ja. Nee. We doen maar weer alsof er niks gebeurd is. Ik ga ook wederom heel slecht op deze brief. Weer eventjes voorbij. We gaan weer door.